Nou Monique, Ja. wat zie je er prachtig uit. Raffen, de wilde beesten, kom uit je zwembad. Rest op bouwen. En nou ja, qua beweging zijn we ook een beetje beweging. Welkom bij een nieuwe aflevering van Aan tafel bij. Deze keer zitten wij in het brouwerslokaal in Groede. En aangezien we hier gewoon mensen aan het werk zijn, kan het misschien een beetje rumoerig zijn. Daar gaan we het nu niet over hebben. We gaan het over water, zee, reddings, KNRM gaan we het hebben. Ja, Jacco, klopt. goedenavond. Nou, dank je. Ja, eerste vraag is mij altijd, joh, wie is Jacco? Wie is Jacco Notier? Jacco Notier, ik ben de schipper van KNRM Station Katzand. Ja? Vrijwilliger. Dus zo verbonden aan KNRM Station Katzand. Hoe, dat is mijn vraag meteen, hoe ga jij bij de KNRM in Katzand? Wat drijft jou daarin? Nou, bij mij met paplepel ingegoten. Mijn vader was opstapper, is schipper geweest. Dus zo van jongs af aan al mee naar het reddingsstation. En er zo uiteindelijk ingerold. Ook als opstapper begonnen. En uiteindelijk door als schipper. Op jonge leeftijd al? Of? Nee, bij ons kan je beginnen vanaf je 18e. Ja? Ik ben iets later begonnen vanwege opleiding. ja. Dat ik niet in de buurt van Katzand was of niet genoeg. Ja. Maar daarna, eigenlijk zo gauw dat het kon met werk en dergelijke, bij de KNRM begonnen. Toch eraan begonnen. Maar wat vind jij er nou zo leuk aan? Dat je het toch bent gaan doen. Ik bedoel, je vader mag het doen, maar als je er zelf helemaal niks aan vindt, dan doe je het niet. Het is de mensen kunnen helpen. Dat is om te beginnen mooi. Daarnaast altijd al gek geweest van het water, watersport, techniek, wat ook bij ons toch een groot deel komt kijken. Dus, Techniek eigenlijk is jouw achtergrond, hè? Ja, klopt. Jouw normale leven, laat ik het zo zeggen. klopt. Ik heb Ja. een onderhoudsbedrijf, onderhoud en reparatie voor jachten. Ja. En daarvoor 9 jaar gevaren op de grote vaart. Dus, Oh, oké. Ja, dan snap ik waarom het water altijd wel een beetje blijft Ja. trekken. Ja. klopt. Ja. Dat is wel heel bijzonder. Hoe werkt dat nu eigenlijk in Katzand bij de KNRM? Want ik zie daar natuurlijk een prachtig mooi gebouw staan, en ik hoop eigenlijk dat die mensen dat jullie nooit uit hoeven te drukken, want dan is er niks aan de hand. Nee, Maar klopt. natuurlijk ook wel bar saai. Ja, wij worden aangestuurd door de alarmcentrale wanneer dat er iets op de kant aan de hand is. Of door de kustwacht wanneer dat onze hulp op zee nodig is. We zijn 24 uur per dag, 7 dagen in de week oproepbaar via een pager die we altijd bij ons hebben. En als die pieper afgaat, dan moeten we binnen 10 minuten op het 10 seconden is erg snel, hè? Maar binnen 10 minuten op het maximaal binnen 10 minuten op Ja. het station zijn. Dan moeten we de boot gereed maken, te horen krijgen wat er aan de hand is, wat we moeten gaan doen. Ja. Het water op en dan binnen maximaal 15 minuten moeten wij varen. Dus dan kom je van je werk af of uit je bed eigenlijk te slapen. Waar dan ook vandaan. Ja. Het is gas geven om ervoor te zorgen dat alles binnen de gestelde tijd... Laten vallen wat dit is ook nodig. Op het moment dat je uit moet rukken, ga ik er ook vanuit dat het nodig is. Ja, dat klopt. Ik bedoel, jullie gaan niet voor de lol de deur uit. Dat zou leuk zijn. Wanneer dat er door de kustwacht of de alarmcentrale, we varen liever 9 keer te weinig dan die ene keer, of 9 keer te veel dan 1 keer te weinig. Ja. Dus zo gauw dat er gedacht wordt dat er waarschijnlijk iets aan de hand is, worden we eruit gestuurd. Maar dat is wel, is er iets aan de hand of is er een melding gedaan? Jacco, komt dat nou vaak voor dat jullie moeten uitdrukken? Met andere woorden, hoe vaak gebeuren er nu eigenlijk ongelukken? In Katzand gaan wij er ongeveer een 35 tot 40 keer per jaar uit. Maar dat is in de winter soms 2 maanden niet. En in de zomer kan het soms 3-4 keer op een dag zijn. Ja. Dus zo, dan is het in Katzand voornamelijk voor de watersport en de strandgasten. Oké. En niet voor wat verder weg in de vaargeul ligt? Ja, zeker als het nodig is. Of zeiljachten gaan tegenwoordig ook ver genoeg naar buiten. Oh ja, die blijven niet tot op 100 Nee, die meter blijven uit. niet zicht van de kust. Nee. Dat snap ik. Zeker niet van die wat grotere die dat kunnen. Die willen natuurlijk het avontuur beleven. Ja, zeker.
Wat zijn de dingen waar jullie het meest voor uit moeten rukken? Het meest waar we voor uitdrukken bij dan bijvoorbeeld de watersport is het materiaalpech. Begin van het seizoen, een winter stilgestaan, een accu die toch niet zo goed blijkt te zijn of een filter wat dichtslaat. Ja. In de zomer kinderen die verloren lopen, waar dan niet zeker van is of ze wel of niet het water in gaan zijn. Dan wordt er gelijk opgeschaald, zodat wij in ieder geval aanwezig zijn en mee helpen zoeken. Ja. En ter assistentie van de ambulance. De ambulance kan tot bovenop het duin komen. En het stuk tot aan de waterlijn, of in ieder geval waar het dan nodig is. Bij bijvoorbeeld een strandslaaphuisje of iets. Ja. Dan rijden wij met onze kusthulpverleningsvoertuig ook voor. Ja. Zijn dat dan allemaal persoonlijke dingen? Voor een boot is het natuurlijk vaker wat materiaalpech, zeg maar, wat kan gebeuren. Maar ja, stel je voor dat er een keer het weer omslaat. Nou is dat in Nederland natuurlijk wat minder aan het geval dan in andere gebieden van de wereld. Kan nog zeker wel eens gebeuren in de zomer hoor. Dat er, Worden mensen dan ook gewoon verrast op het water? gebeurt als voorbereiding is het halve werk natuurlijk. Maar er wordt soms wel te licht over gedacht. Oké. Dus dan slecht minder goed voorbereid het water op gaan. Dan kunnen ze soms verrast worden. En dan kunnen er ongevallen gebeuren of mensen in paniek raken. En dan kunnen wij ook ter assistentie naar buiten gaan om ze terug naar binnen te helpen. Ja, helder. Nu is wat jullie doen natuurlijk hartstikke goed. Het is heel fijn dat jullie er natuurlijk zijn in mijn beleving. Maar er zijn ook mensen die wel graag binnen willen kijken bij jullie. Hoe gaat dat nou eigenlijk in zijn werk daar binnen? Hoe ziet dat eruit? Nee, snap maar dat kan binnenkort, hè? Ja, zeker. 9 mei hebben wij de Nationale Reddingsbootdag. Dan zijn alle 45 stations langs de Nederlandse kust, het IJsselmeer en de ruime binnenwateren, zijn dan open voor het publiek tussen 10 en 4. Dus eigenlijk ontstaan als bedankje naar onze donateurs, want KNRM bestaat volledig uit giften en legaten. Ja. Als bedankje naar die donateurs houden wij die dag. Maar die dag is ook een hele mooie manier om bij ons binnen te komen kijken. En kan er ook meegevaren worden op de reddingsboot. Je kan dus zelfs op dat moment gewoon opstappen en een rondje met jullie meevaren. Ja, klopt. Ja. Dat klopt. Hoe ziet die reddingbootdag er op 9 mei uit? Kun je wat dingen vertellen over het programma? Wat kunnen we er allemaal zien? Waarom moet ik naar binnen bij jullie? In ieder geval in Katzand hebben we gewoon de deur open van het boothuis. We hebben een winkeltje waar wat kleinigheidjes verkocht worden van de KNRM. We hebben een reddingwinkel waarmee ook dan dus een donatie wordt gedaan aan de KNRM. Ja. Er lopen vrijwilligers rond waar vragen aan gesteld kunnen worden als die er zijn. Ja. En kan er dus meegevaren worden bij ons. Jullie hebben 1 boot in Katzand waar meegevaren kan worden? Ja. Klopt. Ja. Dat is denk ik wel, zeker als je kleinere kinderen hebt, in de zin van de 8, 9, 10 je basisschoolleeftijd, die dat nu misschien wel bijzonder leuk vinden en spannend vinden. Voor volwassenen is het ook leuk hoor. Ja, dat is ook wel waar. Voor alle leeftijden. Nou ja, voor de kleine kinderen en de grote kinderen dan. Jazeker, ja. Maar is het ook mogelijk om jullie dan gewoon het gesprek met jullie aan te gaan? Van, goh, wat doen jullie nu eigenlijk en hoe ervaar je het en dat soort dingen? Zeker. Gewoon Zeker. Alle reddingswerkers zijn daar aanwezig. We hebben een groep van de bemanning is aanwezig. Die zijn natuurlijk op dat moment ook bezig met het varen van de boot. Aan boord is het soms wat lawaaiig om daar het gesprek aan te gaan. Ja, maar, snap bij ons in de loods en op het terrein zijn er altijd mensen aanwezig waar genoeg aan gevraagd kan worden. Ja. Maar hoe belangrijk is het dat jullie elk jaar zo'n reddingbootdag hebben? Hoe belangrijk is dat voor jullie? Ja, heel belangrijk. Wat ik zeg, het is een bedankje naar onze donateurs. Wij noemen ze ook geen donateurs, maar redders aan de wal. Want zonder die redders kunnen wij het op zee ook niet redden. Dus om te beginnen als bedankje is dat heel belangrijk. En daarnaast ook om naamsbekendheid te krijgen en om het te laten zien wat wij doen. Ja. Want wij hebben vrijwilligers nodig, zoals waarschijnlijk alle vrijwilligersorganisaties. In Katzand draaien wij op 9 varende vrijwilligers. We hebben er minimaal 4 nodig om überhaupt de boot uit te laten varen.
Oh, Dus wij hebben nog nooit nee moeten verkopen tegen de kustwacht dat we niet weg konden. Daar zijn we ook gigantisch trots op natuurlijk. Alleen wat meer vrijwilligers zou wel wat meer ademruimte geven voor de rest van de bemanning. bij jullie is dat dus goed geregeld. Zijn er dan ook KNRM-stations waar dat minder goed geregeld is, omdat er gewoon niet genoeg vrijwilligers zijn? Nou ja, alle stations langs de Nederlandse kust hebben het goed geregeld. Alleen iedereen draait op vrijwilligers. Ja. Iedereen heeft zijn werk ernaast, ook nog een privéleven. En het kan gebeuren dat er dus te weinig mensen zijn die in de buurt zijn van het station. Dus binnen die 10 minuten, wanneer dat de pieper gaat. Je had het net over vrijwilligers, hè? Wat moet ik kunnen om vrijwilliger te zijn? Nou, het is... Als ik, dus stel, ik kom bij jullie op de reddingbootdag en Ja. ik wil dat wel eens overwegen. Ja, de weet niet hoeveel ik ben, minimale leeftijd van 18 jaar tot maximaal 45 om Check. aangemeld te worden. Daarnaast moet je niet bang zijn van water, maar het is ook niet nodig om een hele waslijst aan reddingsbrigade, diploma's of brevetten te hebben. Want dat wordt allemaal bij ons in huis Verzorgd. en aangeleerd. Ik stel me zo voor, maar dat is hoe ik er tegenaan kijk, hè, als leek. Dat je ook wel op een bepaalde manier fit moet zijn. Ik bedoel, want je moet er snel zijn. Je komt natuurlijk in situaties terecht waar je natuurlijk goed je kracht misschien wel voor moet hebben en je uithoudingsvermogen. Dus een bepaalde mate van fit zijn is misschien ook wel... Een basisconditie als mooi meegenomen en we krijgen daarom 1 keer in de zoveel tijd een sportmedisch onderzoek. Dus je moet inderdaad wel voldoen aan een bepaalde mate van... Ja, maar je hoeft geen topsporter te zijn. Nee, gelukkig niet. Oké. Nee, dat valt dan weer mee, zeg maar. Maar stel nu dat er mensen zijn die dat inderdaad overwegen. Kun je op 9 mei ook gewoon aankomen melden? Ja, als vrijwilliger, zeker. of in ieder geval het gesprek daar over kan aan zeker gaan. trekken iemand met een KNRM polo of t-shirt of vest aan zijn jas. Dan kan er sowieso een afspraak gemaakt worden. En anders kan er ook altijd een mail gestuurd worden naar schipper@knr. Ja, jullie gaan wel het gesprek met een vrijwilliger aan, denk ik, om te zien of iemand Ja, geschikt is. Ik wil niet zeggen uit het juiste hout gesneden, maar inderdaad het misschien wel aan kan met een extra hoeveelheid training natuurlijk. Ja, maar iemand zeker van 80, gelukkig ben ik dat nog niet, maar iemand van 80 is misschien niet direct het geschikte persoon. Nee, dan zijn we ook tot maximaal 45 om aan te melden. En natuurlijk worden er een aantal gesprekken vooraf, want je moet ook binnen de ploeg passen, want je moet gewoon blindelings op elkaar kunnen vertrouwen. Ja. Dat is het belangrijkste wanneer je bijvoorbeeld 's nachts of met slecht weer naar zee moet, dat je gewoon op elkaar kan vertrouwen. Je zult inderdaad eerst met elkaar dat vertrouwen op moeten bouwen. Ja. Wil je natuurlijk op elkaar kunnen leunen natuurlijk. En Ja, dat heb je nu klopt. in een bepaalde groep. En iemand die er nieuw bij komt, moet dat natuurlijk nog winnen, zeg maar. Hè? Op een manier. Daar moet je ook voor werken. Ja, Dat is niet ja maar daar staan we zeker voor open. Dat snap ik. Maar ik bedoel maar te zeggen dat weet je, dat is er niet altijd vanaf dag 1 natuurlijk. Dat kun je dus opbouwen. er zeker, Dat kun je opbouwen. gaan een aantal gesprekken aan vooraf. Ja. Een keer meekijken met een oefening, noem maar op. Zo wordt het steeds Hebben jullie ook een heel opgemaakt. uitgebreid trainingsprogramma wat iemand moet doorlopen? Of mag doorlopen? Ja, er zijn een aantal dingen waar minimaal of wat geëist wordt vanuit de KNRM. Dat is gewoon het EHBO-certificaat. Dan nog het vaarbewijs 1 en 2. Dat zijn eigenlijk de eerste 2 dingen waar de KNRM of die geëist worden. Ja. Daarna ga je de oefeningen en het leren meegaan als opstapper. Leer je eigenlijk op het station tijdens de oefeningen die wij 1 keer in de 2 weken hebben. Daarnaast is er nog een verplichte training van de KNRM over kleine blusmiddelen, een stukje sea survival, wat als je zelf in het water terechtkomt,
een capsijstraining en een Hewitt Toch wel aardig wat stappen die erbij horen, zeg Ja, maar. dat is, nu heb ik het dan Zou alleen mij over aantrekken, laat ik het zo zeggen. nu alleen over de basis, want na die Hewitt, vaarbewijs en EHBO ga je nog weer verder. Dan kom je nog in je Marcom, dat is maritieme communicatie. Ja. Nog eventueel een stuk dieper op de navigatie in. En dan sluit je die opleidingen sluit je af in een jaar of 3, 4. Met nog een week in IJmuiden op het hoofdkantoor, een volledige week met een hele groep samengesteld uit het hele land. Allerlei oefeningen draaien. Ja. Mooi. Zeker. Ja, helder en ook best compleet lijkt mij, laat ik het zo zeggen. Maar goed, wie daar natuurlijk vragen over heeft, kan natuurlijk het allerbest op 9 mei even bij jullie binnenstappen en dan nog eens diepere vragen bij jou, Zeker, altijd bij wel. jou en je collega's natuurlijk over stellen. Dankjewel voor je toelichting en je uitleg. Ja, bedankt. En ja, ik zou zeggen tegen de kijkers, wie weet tot 9 mei in het geheel. In ieder geval bedankt voor het kijken en graag tot een andere keer.